Dit is Bert en dit is Hert. Twee dikke vrienden, altijd even goed gemutst. De Hasselse Jeugddienst krijgt de jongste tijd maar één vraag over deze twee wandelende knuffels. Wie zijn Bert en Hert? Bert en Hert zijn de kindvriendelijke mascottes van de stad Hasselt. Zij verschijnen dan op ook alle activiteiten die kindvriendelijk zijn, maar eigenlijk willen ze ook vooral meewerken aan een kindvriendelijk beleid van de stad Hasselt. En kindvriendelijk is zeker Speelplein sowieso. Tijdens de vakantie komen Bert en Hert zich hier uitleven met de Hasselse jeugd. Hoe laat komen we op de weg? Bert en Hert willen er voornamelijk voor zorgen dat kinderen en jongeren een stem krijgen aan de stad. Dus als ze met iets zitten, ze willen iets realiseren of ze willen iets anders, dat ze een stem krijgen. En daar zorgen Bert en Hert dan voor. Maar voorts willen ze ook activiteiten ondernemen rond milieuvriendelijkheid, maar ook rond verdraagzaamheid. Dat vinden ze ook heel belangrijk. Ze zijn eigenlijk het gezicht van de stad Hasselt, ja, wat alles te maken heeft met kinderen en jongeren. Bert en Hert hebben ook pas onlangs bij de Hasselaar een spelletjesblad verdeeld gehad. En dat spelletjesblad, ja, daar staan natuurlijk wat spelletjes op, maar ze doen ook een oproep om iets te knutselen, iets te tekenen en dat in te zenden. En dan kan je een prijs winnen, dus dat moeten ze zeker doen. Ja, iets moois maken dat we kunnen ophangen of tentoonstellen. Wanneer kinderen een vraag hebben voor Bert en Hert, dan mogen ze altijd een berichtje sturen op Facebook, Bert en Hert. Maar dat vragen we wel dat de ouders dat doen, want eigenlijk mogen kinderen nog niet op Facebook. Maar ze kunnen zelf ook altijd een berichtje sturen naar de jeugddienst en dat is jeugd@hasselt.be.